kijkers. Hallo, ik ben Themen. En ik ben Martijn. Tessa Martijn. We zijn vandaag in Schunveld. Concert. Ja. En Ik heb getwijfeld of het zo door, maar ik denk dat het is zo die ochtend. Iedereen is net zijn bed uit. Die denken allemaal van ja, ik zit hier lekker in de zaal. Eerste tafels zijn altijd bijna leeg. En lekker afstand houden. Ik denk gewoon, ik ga er door. We gaan het gewoon proberen, dat is voor mij ook een experiment. Want het concert heet Herfstwind. Maar we hebben nog geen enkel stuk of iets gedaan wat ook maar iets met Herfstwind te maken heeft. Dus dan wil ik vragen om even allemaal te komen gaan stoppen. Langzaam opstaan. Oké, nou dat gaat al goed. Ik kan dan nog mis gewoon eigenlijk. Geweldig. Wat ik met jullie samen wil gaan doen is een onderwerp, een nieuwjaarsonderwerp, goed beelden. ik kom op het vrijstellen. Een sleutel, heel erg. Hey, voel jij je ook zo? Oh ja, Lily? En dat was het weer voor vandaag. Het is best wel goed gegaan. Dus ja, daar heb je een van onze
een van onze presentatrices. Stel jezelf op. Ik ben Jasmine. Oké. Nou, dan zeg ik ze allemaal lekker gedag. Doei! Doei.